is die paard van hip-hop. Ons is, daar is owners van hip-hop. Ons doen Afrikaans. Ik ben de rappers. Daar is owners, daar is gatekeepers van hip-hop geloof. Let them have the hip-hop. We do the Afrikaans rap. Kap zij aan mazen. En hip-hop is een culture. Okay. Nice aan de type of soort die man. Na eigen tegen verdienen. Ja. Thomas Productions. Fuck me hij. Okay. Ja. Okay, ik heb de plan, zo ik het te midden. Alles is mensen in die straat, wat ik respectie. Smoke, ik wil een kippie. Hier is de flow, met vazzelen zie. Ons kan niet rippie. Ik is dus bang bij als ik kan move, maar fuck ik het op. Ons is een top. 7 goed en ik game met de moeders kan stop. Moeders kan stop. 7 goed en ik game met de moeders kan stop. Okay, ja, zoek je die plakjes en zie die connectie. 50 aan mij, zeg ik smaak wel flexie. Die link was gestieg, maar dat wil ik reply niet. Ons was de dag gekaas, ons wil je lijn niet. Pas nu op mij in die comment sectie, ik get de reply niet. Heeft hij met tijd voor die goed wat ze doen, ik zal je music me voelen. Als mij de goed wat ze doen, met bow, als je dat zei, dat bedoel ik. Die life is in mij, die cellen niet. Zij kunnen zien hoe die fame zijn. Ik is aan vriend, zij kunnen zien hoe mijn aard is aan vijns. Zij kunnen zien hoe die fame zijn. Zij kunnen zien hoe die fame zijn. Ik is aan vriend, zij kunnen zien hoe mijn aard is aan vijns. Ik heb die plan, zo ik het te midden. Alles is mensen in die straat, wat ik respectie. Smoke, ik wil een kippie. Hier is de flow, met vazzelen zie. Ons kan niet rippie. Ik is dus bang bij als ik kan move, maar fuck ik het op. Ons is een top. 7 goed en ik game met de moeders kan stop. Moeders kan stop. 7 goed en ik game.